Liefste dappere leeuwinnen en leeuwen, Gino terug van Friends for Truth. Ik ben terug blij om jullie te mogen ontmoeten. Ik ben blij dat jullie daar terug zijn om te luisteren naar de boodschap die vandaag voor jullie klaargestoomd wordt. We gaan terug een klein stukje van Clif High volgen. Ik noem het de escalation woe, dus escaleren. Inderdaad, het escaleert overal nu. Het is volop in de culminatie, zoals ik al een paar maanden zeg, van de oorlog die volop bezig is. Dus ik denk dat we toch wel realistisch mogen nadenken nu over welk hout dat we gaan gebruiken voor onze vreugdevuren te ontsteken allemaal samen en welke tomahawk dat we gaan gebruiken om daar onze vreugdedans, rondedans rond te doen allen samen. En wellicht nog wel het een en het ander drinken samen en zo verder. Dat gaat er allemaal wel zeker bij komen. Maar goed, je ziet, ik ben wel meer en meer blij gestemd. Je ziet barsten letterlijk en figuurlijk overal ontstaan. Ik heb ook een filmpje gedeeld met jullie waar ik dus eigenlijk Prime News, Prime Time van Fox News met Jesse Waters, die in feite spreekt over de Great Awakening, die alles fake noemt en die dus echt letterlijk CNN, ABC, MSNBC en nog vele andere zaken eigenlijk letterlijk en figuurlijk op de rooster legt. Het is dus ongelooflijk dat we dat zien. Dus het zijn geen kleine barstjes niet meer, maar gigantische breuken die eigenlijk op dit moment aan het ontstaan zijn, ook in de mainstream media, waar dat we dus altijd gedacht hebben dat de Whiteheads, de alliantie, daar aan het infiltreren was. Dan zien we nu dat dat effectief zo is. En dat het effectief aan het gebeuren is. We zien dan de konvooien natuurlijk. Uiteraard Canada die ermee begonnen is. Gigantisch. Ottawa volledig platgelegd. Quebec is volledig aan het opbouwen. En een gigantische superkonvooi die zich aan het ontstaan is in de US. Die van Californië naar DC, Washington gaat rijden. Dus dat zal volgens mij gigantisch worden. Als de US natuurlijk wakker wordt, ja, dan spreken we natuurlijk direct over hele andere cijfers, ook van bevolking. We mag niet vergeten, ze zijn maar 365 miljoen inwoners daar. We spreken daar over een andere dimensie uiteraard, als ze daar wakker worden. Uiteraard in Australië is er een bezig, maar ook in Europa. Kijk naar Nederland, de Friezen, andere steden ook en andere omgevingen in Nederland die volop bezig zijn. België is een aan het vormen, Italië is volop bezig, Duitsland is een aan het vormen. Dus het is overal, we zien, het is een wereldwijde revolutie die bezig is, mensen. En dat is niet meer terug te draaien. Kijk in Canada, de prime minister, Justin Trudeau, de Brando noemen ze hem ook, Let's Go Brandon, van de fake Joe. Hebben ze hem nu ook genoemd, de Brando van Trudeau. Is dus zogezegd met COVID eerst verdwenen, week en een half geleden zeker, en is nu volledig spoorloos. Ja, uiteraard, die vlucht weg heeft natuurlijk schrik. Kaka in de broekie. Dus ja, het is aan het vallen, die mensen. De hele systeem is aan het vallen. Aan de andere kant blijkt er ook ruzie te zijn binnen de Cabal. Dat is een ander filmpje dat ik gedeeld heb met jullie, met een zeer gekende researcher, journalist in feite, die zelf gevraagd geweest is om bij de Cabal te gaan in de tijd. Dat is een echte insider die heel wat heel belangrijke zaken zei. Had ervoor gaan kijken naar een ander filmpje. Hij noemt dus Benjamin Fulford, die dus met Melkei in gesprek is. Maar het is vooral Benjamin Fulford die praat. En Melkei die eigenlijk het interview leidt. Dus ook daar zeker zeer interessant, mensen, om te gaan luisteren. Want wat er daar blootkomt is ook echt wel mind-blowing. Dus boom, boom, boom. Maar goed, genoeg gepraat. We gaan nu naar onze Clif High terug gaan kijken. Zoals altijd, ik blijf het zeggen, ben ik niet altijd akkoord met alles wat hij zegt. Maar ik vind wel dat die mens zeer veel interessante zaken vertelt. En toch, door zijn systeem, reeds van 93, toch echt wel heel wat interessante zaken die uit dat computersysteem komen. Dat hij communicatie wereldwijd analyseert, dat systeem. En daardoor eigenlijk wel bepaalde, laten we zeggen, zaken kan naar voren brengen in feite, die dan toch wel heel dicht bij de waarheid aanleunen. Goed, we gaan beginnen luisteren. Dus escalation, het is aan het escaleren, letterlijk, de revolutie is volop bezig. Hij had dat ook aangekondigd, maanden terug met zijn systeem, dat in februari, hij had er zelfs data's opgezet, ik zal het je moeten terugkeren, ik had er ook filmpjes over gemaakt met hem, dus dat effectief nu in februari ging escaleren en zo verder, altijd maar verder escaleren naar mei. Je gaat dat vandaag nog een keer allemaal herhalen. Dus interessant, mensen. Het is een kortje, dus we gaan ermee starten. Okay, hello humans.
Hello, humans. It's the 6th of February. Sorry about that. Throat COVID. Caught it from Max Egan via watching one of his videos. So watch out. It can jump through the screen at you. Anyway, today's the 6th. This is the escalation woo. We need to step through things real quick. As I've been saying in the last couple of videos, things are escalating very rapidly. Events are overtaking us all. And I've got to go and write my Vox Populi for the legislators here in my state to clue them into what's going to happen to them relative to the budget here real quick. Anyway, though, so we've got hang on a second, the Trudeau government in Canada has collapsed. It is kaput. Hij heeft met zijn vader heel veel in Europa gezeten, dus soms gebruikt hij Duitse of Nederlandse woorden of Italiaanse woorden of Spaans. Hij heeft overal gezeten met zijn vader, omdat dat een hele belangrijke militair was, die overal ter wereld voor de USA moest gaan optreden in feite. En daardoor gebruikt hij het kapot. Dus zegt hij in feite doordat Brando, dus Trudeau in feite inderdaad verdwenen is van het toneel. Dat is iets die nooit mag gebeuren. Hoe dan ook, in welke situatie moet je als prime minister of als president moet blijven staan van het feit dat je wegloopt. Het feit dat je eigenlijk gezegd hebt, oké, ik geef het op, ik loop weg en dan is het gedaan voor je, dan kun je in feite in principe niet meer terugkomen of je zou moeten het leger hebben, maar het leger heeft al gezegd dat ze hem ook niet willen ondersteunen, dus hij is, lekker dat zegt, kapot. Dus Canada is eigenlijk gevallen volgens Clif. And so this is a big deal. Him fleeing, he had one opportunity after fleeing to sort of brazen it out and come back, even COVID tainted, and deal with it. He didn't, so he's like 100% crapped out. It's spreading through all of Canada, and so he's got two options: to resign, collapse his government and resign, or the people are going to haul him out like Ceausescu. And but in any event, dus hij kan niet meer terugkomen, ofwel gaat hij nu moeten officieel resignen, dus ontslag nemen met heel zijn met zijn regering in feite. Zegt hij, ofwel gaat hij zoals Ceausescu in tijden Roemenië, die dus op een bepaald moment wordt het volk zodanig kwaad en dan moet er maar een vonkje ontstaan en dan hebben ze Ceausescu letterlijk, ja, als de mensen kwaad worden en in groep, kan dan het dierlijke gedeelte van ons bovenkomen. En op dat moment is dat ook gebeurd en hebben ze die dictator letterlijk en figuurlijk verscheurd eigenlijk. Dus, en dat is niet echt hetgene dat de meeste van die Cabal-leden graag zouden hebben, uiteraard. It looks like he's the last communist ruler of Canada. Things are escalating fast. In a few weeks, maybe we'll have the Canadians convening a plenary session of Parliament in order to form a new government, to form an interim government to get them through this period of time, right? But shit's going down. So anyway, so it's spread. It's gone to Finland, you know, people all over doing it. We're doing it here in the United States. This is concurrent with the forecasts I've made for a big escalation in activity that would take place emotionally at the end of February, in the third week of February, and just keep pushing onward. Nu herhaalt hij wat ik dat pas in het begin gezet heb. Dat is een systeem wat eigenlijk al heel lang geleden dat aangekondigd. Hij heeft dat ook gezegd in filmpjes. Dus het is niet dat hij nu plots dat zegt. Nee, maanden en maanden terug heeft hij al gezegd dat nu in de derde week van februari dat er eigenlijk een enorme emotionele escalatie in gebeuren. Ja, het is nu al volop bezig. Die konvooien zijn zich aan het opbouwen. Dus die wereldwijde revolutie is zich verder aan het opbouwen naar eigenlijk een enorme culminatie op sociaal niveau. De waarheid komt boven, die scheuren die in die mainstream media echt aan het ontstaan zijn overal. Dus het is echt allemaal aan het samenkomen, mensen. Het financiële systeem gaat ondertussen
patapoef doen en volledig imploderen. Dus het zal allemaal samenkomen en dat had hij ook aangekondigd. En het is volop, ja, je voelt het is aan het komen. En zegt hij, ja, je ralt het nog een keer, zegt hij in derde week. Vanaf 19 februari eigenlijk, volgens hem heel concreet, zal het eigenlijk echt serieus tot in mei eigenlijk het een achter het ander zijn, een event achter het andere, die eigenlijk kan gebeuren, ja, die dan keihard die waarheid eigenlijk allemaal verder en verder naar boven gaat duwen. Dat iedereen, ook de normies, de gehypnotiseerden, ook officieel zullen weten wat dat er effectief echt gebeurd is of aan het gebeuren is. This escalation that was exponential, rising exponentially as it progressed through time. Anyway, though, so we can say that there's going to be all kinds of activities in the Great White North up here as the snow still settles in on them. They'll be dealing with a very heated political environment. This heated political environment is not going to dampen down anytime soon. It'll slowly fade out as a result of things getting done, but unless things get done, it's going to stay escalated. So people everywhere are really, really pissed, and we've all decided, okay, hey, the Canadians are giving us good role models, so we're all going to go and start kicking the ass of government. And once you get that mindset into 2/3 of the population, that they don't have to pay attention to these fuckers because they're illegitimate, because they've abrogated any claim to authority, which is what Trudeau did by fleeing. Then, he abandoned the kingdom, basically, right? So let's see him come back and try and take back power in that kingdom. It's not going to happen. Power this way, transferred from the people upward, is an emotional commitment. Here we have an emotional commitment to the Canadian Charter of Rights, and they see him as having stomped on that charter, having broken the contract, okay? Once that contract is seen as broken, there is no recovery, not even half-hearted recovery. The only kind of recovery you get is through an armed recovery, which inevitably leads to the Ceausescu ex-Romanian dictator solution. And so we have a dual pathway here as to what we're going to end up with. I think he's too much of a coward to go Ceausescu. He doesn't have that hard iron spine kind of thing that I will dominate the people. He thinks he wants to because he's been put in there by Klaus Schwab. Canada was one of the most polluted by the World Economic Forum. So the World Economic Forum, at one level, way down from the top, okay? Top is way up there. We can only see the bottom of the top from where we are. But way down here, we have the World Economic Forum that's ruled by and formed by Klaus. Het is belangrijk wat hij hier gezegd heeft. Hij zei hier in feite, ja, dat systeem natuurlijk komt hier ook naar beneden. Omdat maar hier dus zegt hij, we kunnen eigenlijk van wat wij kijken en van wat wij weten, van de elementen dat we hebben, kunnen we eigenlijk alleen maar een klein beetje hier, de onderkant van die top van de Cabal, eigenlijk beseffen wie dat is. Volgens mij, in essentie, weten we het eigenlijk nog altijd niet. Zelfs niet de Rockefellers, niet de Rothschilds, dat zit wel al een beetje hier. Maar eigenlijk is er dan nog een hele belangrijke top. Het kan ook zijn dat dat extraterrestre is, dat dat dus buitenaards zijn, die draconiëns, reptiliëns. En met het bloed die verdeeld is met bepaalde bloedlijnen die altijd onder elkaar hebben blijven gaan. Die zogenaamde adel en al van die zever, van die zogenaamde koninklijke toestanden. Maar volgens mij zijn die hier allemaal een beetje... We zeggen, we kunnen eigenlijk maar een klein beetje hieronder kijken, maar die echte top kennen we nog altijd niet. Nog altijd niet, de top van de Cabal. En zegt hij daar eigenlijk onder, Klaus Schwab, maar Klaus Schwab is een Rothschild, is eigenlijk een echte Rothschild. Daar heel onder zegt hij, kennen we het World Economic Forum. Dat kennen we goed, met Klaus Schwab, met zijn boek dat hij gemaakt heeft, met al zijn toespraken, met zijn rotstem, waar hij eigenlijk ziek van wordt, eigenlijk, als je hem hoort praten, eigenlijk, die mens. Hij heeft ook een boek geschreven dat hij keihard de feiten zet, hoe dat ze eigenlijk met ons willen doen. Maar dat zit er een heel stuk onder, en het is eigenlijk een Rothschild die dat eigenlijk leidt, World Economic Forum. Het is goed dat we dat een keer even bij stilstaan, dat je dat eigenlijk meer en meer, de meeste van jullie
Ja, we zijn heel goed mee en beseffen heel goed wat er allemaal aan de hand is. Hè. Maar dat we echt wel weten dat we die top nog moeten leren kennen. Hè. Dat zien het niet de Rothschilds of de Rockefellers. Die zitten wel hier ook een beetje. Hè. Maar eigenlijk is dat nog een hele belangrijke top boven mensen dat we nog altijd niet kennen. SCHWAB Rothschild is a Rothschild. Is a Rothie. And he created this thing, and then he used this thing to infiltrate governments all over the fucking world openly. And he would get their cabinet members in there. He'd be bribing them and, blackmailing them. Dat is waar. Hij zegt, hij heeft dan de World Economic Forum opgericht. Dus in functie van die top natuurlijk. Hè. Is zelf Rothschild natuurlijk. Hè. En via World Economic Forum, waar dat dus die staatslieden en toestanden allemaal samenkomen in Davos en bla bla bla, met bepaalde koninklijke families en al dat toestanden. Hè. En daar hebben ze eigenlijk een infiltratie wereldwijd gedaan in al de regeringen en alle verschillende belangrijke lijnen eigenlijk. Hebben zich volledig geïnfiltreerd, hebben ze volledig naar hun eigen mensen gezet. En vandaar dat uiteindelijk dat de mensen zeggen, kan dat niet heel de wereld? En dat ze dat, ja, over generaties hebben ze dat eigenlijk volledig allemaal geïnfiltreerd. Het is allemaal in feite, het zijn allemaal hun eigen mensen dat ze daar geplaatst hebben. Daardoor is dat mogelijk. All different kinds of stuff to get these guys in his stable of effective tools. And he brags that, 50% of Canada, this was years ago, like maybe the video is from 2012 or 13, I don't know, it's years ago. He brags that 50% of Canadian governments were part of the World Economic Forum, where we're controlled by them. Argentina and all these other countries. Now, of course, all these other shit countries, right? Where their currencies are collapsing and all this kind of stuff, all due to this fucker. He wants to bring us to the Great Reset, not for our benefit, but for his. So anyway, so this is where we're at now. The Canadian government has been infiltrated. That infiltration has come to light. The longer it does not matter anymore. They could stop the activities of the truckers today, which they won't, but they could stop it today. In the Great Awakening in Canada will still roll forward very massively because we've reached this point of the snowball rolling down the hill, gaining speed and momentum with each clump of snow it gets in there and another spin and the further down the hill, etc., right? And so it's going to sweep the World Economic Forum away in Canada, and we're seeing that throughout the rest of the planet. That Klaus Schwab, who's just dingle. Zegt wat hij dus zegt in feite, dat klopt, de sneeuwbaleffect is ingezet. En dat kun je niet stoppen met niks. Hè. Dat is logisch, dat is een lawine, maar een echt sneeuwbal, dat je maar groter en groter. Ja, je kunt dat onmogelijk stoppen met niks. Met niks. Onmogelijk te stoppen. En dat is wereldwijd nu bezig, die revolutie. En dat keert nooit meer terug, nooit. Ze kunnen dat met geweld een beetje tegenhouden, maar dat, als alleen maar het vuur nog meer aanwakkeren, die kun je nooit meer stoppen. Nooit. Onmogelijk. Is related to these big hit people, right? To sapiens, Homo sapiens, if you're European, sapiens, C-A-P-E-N-S-I-S. Dat zijn die long hits, dus de Simpson hits zo, dus zo van die. Ze hebben daar, ik weet niet veel schedels al van gevonden. Dus een ding komt er zo, zijn er zo lelijke hoofden en zo, met een hele ronding van een grote schedel. Ja, die schedels zijn effectief gevonden, dus het is geen hocus pocus die hier gezegd wordt, dus dat is effectief een soort hier Homo sapiens capensis. That's the big. Kijk, die zie je de Simpson kop? They're a real piece of work, let me tell you. Anyway, so he's related to Rothschilds. They are one of the last surviving clean lines of these people here in humanity. But anyway, so humanity is all in a roiling boil, and it's part
partly due to, well, it's 100% due to these guys at the moment in this instance, because they pushed too far, too fast, tried to have too much stuff go down with their weird ass lockdown and all of that. 109 countries all in lockstep on this. Ja, in feite hebben ze veel te paniekerig gereageerd, maar dat was eigenlijk omdat in 2016, maar Clif High spreekt daar nooit over, maar goed, ja, het is ook niet, ik ben ook niet 100% zeker dat dat waar is, maar dat er inderdaad, als je dan luistert naar de Fall of the Cabal van Freak Sense, heeft dat wel degelijk goed gedocumenteerd ook, zou eigenlijk eind 2016 eigenlijk, dus in de Venetians, dus in Venetië, een zware special ops geweest zijn van Russen en Amerikanen, die eigenlijk die 13 Cabal, dat zou dan wel in feite wel die top zijn. Hij heeft toch een heel, ja, toch echt wel, ja, toch in die top daar, in dat dingetje hier. En die 13 bloedfamilies in feite, dat ze noemen, de Cabal bloedfamilies, zouden dan uitgeschakeld zijn, misschien een aantal gevangen genomen, uitgeschakeld, gedood, vermoord. En daardoor zouden de 13 koppen van de draak eigenlijk afgesneden geweest zijn. En natuurlijk, ja, de draak is dan niet dood in feite, maar ja, het is like die kip, een typische kip zonder dat je de kop afsnijdt in feite. Die blijft maar lopen een heel eind, totdat hij dus op een bepaald moment, ja, dat hij het bloed volledig weg is en dan valt hij gewoon zoals een steen neer in feite. En ik denk dat dat momenteel bezig is, want in feite, ik ben bezig met de verhuis van de Nagar en zo verder, maar we spelen geen rol. Niet dat ik jullie daarmee wil lastigvallen, maar wat ik eigenlijk praktisch veel bezig ben op dit moment. Maar het komt erop neer in feite dat ik daardoor telkens al een beetje moet rijden van hier naar de Nagar. En ja, ik kan het niet helpen. Ik kijk altijd naar boven natuurlijk. Moet wel oppassen dat het niet aan de navel komt, maar ik kijk altijd naar boven natuurlijk. En als er wat blauwe lucht is, ja, dan kun je gewoon zien, kun je kijken in feite. Gisteren en vandaag vond ik eigenlijk geen chemtrails. En dat is zeer, zeer eigenaardig. Dus ik ken dat eigenlijk, ja. Allee, ja, dat was voor mij gisteren al dat ik zei, ik vind geen chemtrails in feite. Nee. Normaal gezien moet maar kijken, soms zijn er meer, soms zijn er minder, maar het zijn er meestal meer, meestal veel. En gisteren geen, en vandaag, zo terug, blauwe lucht hier, en weer niks. Geen enkel. Ik zeg dat, ja, voor mij, ik heb altijd gezegd, een van de belangrijke punten is ook dat we zien dat de Cabal aan het verliezen is en geen geld meer heeft, dat ze gaan stoppen met die chemtrails. Gewoon niet omdat ze ons plots graag zien, maar omdat er gewoon geen geld meer is. Dus ja, kun je je voorstellen, die vliegtuigen moeten gewerkt doen met belangrijke piloten daarin, die daar natuurlijk moeten zwaar betaald worden, van die moeten zwijgen. Met een veiligheid, met gasmaskers op hun kop, omdat ze weten wat dat ze aan het strooien zijn. Dan strooien ze zelf, enzovoort enzovoort. Dus dat zijn over miljarden, dat zijn miljarden projecten natuurlijk, dat ze overal ter wereld bezig zijn. Dus en ik zie dat dus al 2 dagen niet. Nu, ik ga niet roepen, nee, morgen moet ik weer rijden, het is toch dat het weer een beetje blauwe lucht is, dat ik weer kan kijken. En hopelijk kan ik het inderdaad bevestigen, dat die chemtrails aan het verminderen zijn, of misschien gestopt zijn, hier in de streek. Maar goed, ik zeg, ik ga met mijn voetjes op de grond blijven, rusten, maar het is toch al 2 dagen dat ik nog geen ene keer gezien heb. Dus dat was wel voor mij, ik ben daardoor wel positief gestemd. Maar met de voetjes op de grond. Dus we gaan verder luisteren naar onze Clif. Thing only comes from central control. And then they killed off all those countries that didn't want to go vax, right? Killed off the presidents or kidnapped them or whatever the fuck, until they caved. And so we see the kind of pressure. It's a criminal gang, but the criminal gang has been exposed, and now all of the people that used to obey them under color of authority. That is to say, it's a criminal gang masquerading as the police. Once you know they're a criminal gang and not the police, then you back off, you don't support them, you don't do anything, the populace removes itself from them, and they are becoming isolated in that action. We're seeing that with Trudeau's government up in Canada having collapsed, and now it'll just keep isolating itself, and those people that are still with him, you notice bits and pieces of it is falling apart. These other lackeys in the provincial capital kind of things, oh no, he's radioactive, ain't gonna do anything to support Trudeau. So anyway though, that's spreading. We've seen it in Finland, we're seeing these effects throughout Europe getting started, so we're in a global humanity revolution at the moment. Now, I've only got a little bit of time. I got to get back and do some stuff here, but one of the things I wanted to talk about was the old data sets that I've had and interpretation of that data, because... Nu praat hij over dus
eigenlijk van in het jaren 93 en 97 en zo, dat is een systeem heeft, dus die eigenlijk de communicatie, de emoties eigenlijk, uit alle zaken die je uit de communicaties wereldwijd haalt, uit de sociale media en zo, uit de media, brengt in dat systeem. En dat systeem had dan eigenlijk bepaalde visies daardoor naar boven gaan brengen die zou kunnen gebeuren. Previsies, visies. En nu had hij daar inderdaad een stukje over praten, maar wat hij dus vroeger al heel lang naar voren gebracht had, dat hij verwachtte op dit moment. En dat is, spreek over waarschijnlijk 20 jaar terug dat hij dat al zegt. En dan sprak hij over de sun disease, maar de sun disease was eigenlijk, ja, eigenlijk wat er nu aan het gebeuren is met heel die COVID en die inentingen. There's a whole lot of stuff in that old data set that's still active about our time here. These data sets go way back to like 1997 actually, because that's when the first elements of the sun disease, sun disease, started in 1997. By 2001, 2002, somewhere in there, I started getting this data set that eventually became the Israeli mistake set, okay? And the Israeli mistake set is also, I have a mistake in there because it was the interpretation. Je had iets zeggen over eigenlijk dat het systeem in 2001, 2002 eigenlijk iets naar voren brengt dat de Israëli, dus de Israël eigenlijk en de Israëli's eigenlijk een grote mistake, dus een grote fout maken eigenlijk. The interpretation was accurate and mistaken at the same time. I was accurate in many different layers, but I was mistaken in an underlying layer because I didn't have any kind of a vision. Even though I had known that we were going to have the sun disease several years earlier, it did not affect my thinking on relating to the Israeli mistake. Okay, in terms of interpreting the data sets. So the Israeli mistake comes across as a strategic and a tactical error in going to war, in an act of war. There's a strategic and a tactical error that is compounded by thousands, tens of thousands, millions of small mistakes. And so if you go read the data set, it was really weird. It was very, very confusing. Okay, just seeing the way the data piled up, it just made no sense at all. There was going to be, the Israelis were going to make a mistake. One of the mistakes was doing this this act of war. So it was a mistake at the top all the way down, and it just keeps spreading and spreading and spreading, in that the whole thing was supported by thousands, tens of thousands of mistakes. Like, at the time, it didn't make any sense reading the data sets because it looked like it was saying that there would be mistakes in how the airplanes were put together, and there would be mistakes in how the machine guns were loaded, that kind of thing, right? And so it wouldn't work, and that the pilots wouldn't fly right, and that the whole thing would just be a giant mistake from top to bottom. And I called it the Israeli mistake, and it seemed at that time to finish off the idea of the Israeli government, which again made no sense, right? But now we have come to a different understanding. So it does make sense if we factor in the vax and the fact that these poor fuckers are up to 4 jabs, and that they're developing early onset dementia, strokes, they've got so many kids and young people dying right now that they can't keep up with them with regular traditional funerals. They're just being overwhelmed. Their whole death industry is like so filled. Ja, ik heb daar ook terug vandaag ik heb het ook verdeeld eigenlijk in een artikeltje, dat was eigenlijk nog maar een paar uur geleden of een uur geleden, ik weet het niet meer. Heb ik het zien passeren rond Israël in feite, dat ze dus gigantisch veel doden hebben nu. En dat dus dokters daarvoor naar boven komen voor te zeggen, dat is absoluut niet normaal wat er hier gebeurt. We hebben veel te veel doden. Dus de oversterfte is gigantisch in Israël op dit moment. Dus dat is waarschijnlijk de Israëli mistake dat hij dan in dat moment zegt, hij kreeg ik alle soorten zaken door uit mijn systeem, waar ik absoluut geen kop nog staart kon krijgen. Maar zegt hij nu natuurlijk, zoveel jaren later, zie ik het plots wat dat mijn systeem aan het zeggen was. Door die inentingen dat ze doen, gigantisch in Israël. Ze zitten op de tweede booster, of dus de vierde inenting, dat ze daar al bezig zijn in Israël.
Dat is ongelooflijk. Dus, en daar zegt hij, zie ik dus de mistake, wat de regering daar eigenlijk, ja, welke fouten dat ze doen. Up, that it's backed up for weeks. Not a good thing for the Israelis, right? And it's all young people and stuff, and it's going through their fighting force layer very rapidly. So the Israelis have made a major mistake by going with the vax. In my opinion, they've done what was not done to them by Hitler. They've done it to themselves. They've done a genocide on their own population, forcing so many of them to have these 4 jabs, and it's wasting the population now, and it's going to get worse. The thing about the mixture that they've been inserting into people is that if you do not take steps to do things, and even then we don't know how effective some steps are going to be because this is a new thing for humans, but if you don't do anything, we do know that the known progression of debilitating effects that will keep piling on, and you're just going to keep getting worse and worse and worse with all of these things relating to basically blood flow. Maar we zien inderdaad duidelijk, we zien de bewijzen overal, of dat je nu naar topsporters of naar piloten of naar gewone mensen kijkt, komen gigantische dingen boven eigenlijk, met die grote bloedklonters, zelfs ook like rubber, toestanden die ontstaan eigenlijk in de bloedlijnen van mensen die gestorven zijn. Dat ze een autopsie doen, dat ze eigenlijk tot lugubere zaken komen eigenlijk. Dus we weten niet wat er nog allemaal staat te wachten voor mensen die ingeënt zijn. Dan aan de andere kant wordt er altijd, en blijven ze daarbij in feite een aantal, er is heel veel placebo's uitgedeeld. Dus heel veel mensen hebben eigenlijk niet echt een inenting gekregen. Ik hoop het echt, het diepste van mijn hart, dat dat zo is. Maar we zien toch echt wel dat er de anderen die wel degelijk een echte inenting gekregen hebben, dat echt miserie is. Ja. And it causes the strokes, the thinking poorly, the low energy, all different kinds of problems, etc., right? And so the Israelis have basically fucked themselves over by siding with this big pharma, Pfizer, this sort of thing. And we now see that there's the Crimes Against Humanity court opening up. I'm certain we're going to have another one in Israel. I'm also certain, given the nature of the population in Israel, that there will be a demonstration that of the Israeli mistake, as many Israeli individuals will take action against those people that were actively promoting the vax and so on. So there will be, in my opinion, there will be killings in Israel that will basically be a retribution or assassination against the crime family guys that pushed all this shit on all these countries. It won't be limited to Israel. Okay, so that was in the data sets that there would be Israeli hit squads, but again, at the time it made no sense. Like, who in the hell were they chasing around the planet trying to kill? So now we know, well, they're going to be, getting at these vax bastards. So anyway, so we've got that escalation going on. So that's one of those I'm watching for. So, I misinterpreted the context under which this Israeli mistake was going to manifest. Nonetheless, it's here now. It's one of the last precursors to the great economic debacle that kicks us into sci-fi world in a huge way. So probably no more than a few months, we should see major changes in global governance over. Dus nu zegt hij tussen nu en een paar maanden, wat ik ook denk, we zitten volop in de culminatie, mensen. De oorlog is aan het aflopen eigenlijk. Ik zeg het nog een keer, een gekwetst dier, de Cabal is zeer gekwetst nu, ze hebben geen geld meer, maar een gekwetst dier kan nog gevaarlijk uithalen, dus altijd oppassen dat je niet, het is like een bokser die reeds begint te waggelen, maar die gaat dan in feite gewoon gaan zwaaien op dat moment, van je weet niet meer goed wat hij nog kan doen. Maar als je dan één zo'n zwaai zou vangen, natuurlijk, kan het ook gedaan zijn met jouzelf ook. Dus op dat moment moet je natuurlijk wel oppassen dat je niet in de zwaai zit, dat je dus niet in de ding zit van het gekwetst dier. Dus
low life. Dus zeker niet te veel reizen en toestanden, want dan moet niet te veel in hele grote steden aan. Dus rustig blijven. Want je weet nooit wat dat ze nog zouden durven lossen of doen in feite. Een aanslag of andere toestanden. Dus, maar goed, in elk geval, het is volop bezig zijn. Dus nu in een paar maanden gaan we dus enorme veranderingen zien in regeringen, zegt hij. Dus in governance, dus in manieren waarop dat de structuren zullen, hoe dat de structuren zullen werken en zo. En dat is begin in feite naar de chaos toe, naar de Great Awakening. Het moet allemaal imploderen, het moet allemaal stoppen in feite, mensen. Dus we moeten daardoor eigenlijk. We moeten erdoor. These next few months that will upend and change the central bank structure under which everybody's lived these last couple of years. And so it's going to be a remarkable time. During this remarkable time, we may see the other aspects of the Israeli mistake. They may get a stroke in one of their leaders' heads, decide to go and attack Iran. That was what the readings seem to suggest in the early data sets. Anyway, so major temporal marker, not to be discounted. It's a weird temporal marker, okay? Because the Israeli data set, or the Israeli mistake data sets, when it manifested, let me see. Okay, so it manifests over a longer period of time than most temporal markers. We get an early indication, so we're here now, and at some point over these next few months, we'll end up going to the point where we get to this war episode that brings the whole thing into sharp relief and it might be a year, I don't know. I don't know how long that this thing is going to take. It was a tightly clustered data set that grew from, it was probably effectively in there in 1997, but I didn't understand what I was looking at. But let's just say that from the time of being noticed, certainly in 2003, it grew over the point of the next decade. And in this case, the manifestation of it was weird because it was not an emotional spike. It was more of a long, drawn out emotional episode. And so that's where we're at now, is the beginning of that episode concurrent with all of the other. Dus hij noemt Israël nu een tempelmarker. Dus sommigen noemen dat ook een marker. Dat is eigenlijk een belangrijk event die dan al de rest doet exploderen in feite. Het is ook belangrijk natuurlijk als we naar de Q-drops kijken, dat dus er altijd gezegd wordt, Israël we keep Israel for the last. For at the end or for the last. Ik weet niet juist hoe dat gezegd wordt, maar het komt erop neer dat daar ook gezegd wordt, Israël komt eigenlijk heel op het laatst. Maar wat is die uitspraak? Wat bedoelt Q daarmee? En nu natuurlijk Israëli marker, daar heel veel inentingen. Ja, wat is er daar allemaal aan het gebeuren? Wat is dat allemaal? Het is ongelooflijk complex om daar iets over te zeggen. Maar goed, we moeten alles goed analyseren en bekijken en kritisch zijn. En ja, het zou wel een keer allemaal kunnen samenkomen. Israël, de Q-drops en dan nu wat Clif High zegt. Dus ja, we gaan zien. Chaos and everything else, but this is the good news is that we'll get through this period within a couple of years and be into a rebuild, regrowth kind of a thing. Well, and that's actually also occurring simultaneously as it's going down. There's people. Belangrijk dat je dat goed opgevangen hebt, zegt dus nu in een paar jaar in feite ga je zien dat er heel veel zaken ten goede gaan al gewijzigd zijn, zeggen, dus heel veel zaken gaan veranderen, maar eigenlijk ten goede van de mensheid. People aren't just sitting on their butts waiting for civilization to collapse in order to then get up and do stuff, right? So as it's collapsing, people are building up something new. And that's happening here now. The Canadians, for instance, right? They're going to come up with something new for Canada because the old shit don't work anymore. And nor do the old people. And I don't know that they're going to keep the old form that led the old people to be there. So I personally expect deep shit to hit Dominion. Okay, Dominion voting systems is headquartered in Canada, or at least a big chunk of it is. And that ain't going to go well. The people up in Canada are going to start looking at this and saying, okay, why in the fuck did we end up with Trudeau anyway? Anyway, so I've got to get on to the other stuff here.
That's it for the day. I'll be able to bring some more updates, but installation woo. It's going to get really chaotic. It's going to keep getting chaotic, and we're going to get major escalation. Hier heeft hij de conclusie, dus we zitten in de volop escalatie, zegt hij. Dus de culminatie van de oorlog, wat ik het altijd noem. Dus de escalatie is aan het gebeuren overal. Dus de revolutie is volop aan het uitbarsten wereldwijd. Dus we gaan naar een chaotische tijd, zegt hij. Maar dat gaat niet zo heel lang duren. Ik denk dat de alliantie, de Whiteheads, dat eigenlijk voorzien hebben. Dus als je wilt alles laten kapotvallen, de economie, het financiële systeem, alles moet eigenlijk. We moeten daar allemaal van afgeraken. En moeten dat dan heropbouwen. Dus je kan gaan denken dat dat uiteraard bepaalde chaos met zich gaat meenemen en meebrengen mensen. En we gaan er allemaal door gevat worden. Dus er zal niemand zijn die gaat kunnen zeggen, nee, we gaan allemaal wel op een of andere manier problemen hebben. De een nou wat meer dan de ander. Maar samen gaan we er allemaal uit geraken. We gaan een keer verder naar zijn conclusie luisteren, maar het is bijna gedaan. In about 13 days on the 19th. 19 februari verwacht hij een grote... ramp up and really get everybody excited. So it's going to be one hell of a winter. Okay guys, everybody stay woo. Voilà, dus dat was de escalation, dus de escalatie, de culminatie van de oorlog is volop bezig. Mensen, revolutie overal, konvooien overal, dus MSM, zoals ik zei met Fox News, maar ook anderen die eigenlijk compleet aan het kapotbarsten zijn. Dus het is overal in feite, de dam is overal aan het openspringen, de tsunamis zijn overal aan het toeslaan. Dus we zitten effectief in de culminatie. Opgepast in de culminatie, wat ik zeg, een gekwetst dier, gekwetste kabaldier kan nog zwaar uit de hoek komen, al is het zeer tijdelijk. Ze kunnen uiteraard het systeem niet meer stoppen, maar ze kunnen wel natuurlijk individueel bepaalde mensen treffen. Dus zij voorzichtig, wees kalm, wees voorzichtig, doe geen domme dingen, ga niet op reis. Doe dat allemaal niet voor het ogenblik, dat heeft allemaal geen zin. Je gaat alleen maar jezelf in stress brengen en wacht een beetje en dan kan je misschien dan je achterstand in één keer inhalen. Het komt eraan mensen, wees er maar zeker van, dus wees een beetje geduldig, het komt er allemaal aan. We gaan binnenkort de vreugdevuur nasteken, allemaal samen de vreugdedansen doen overal ter wereld en we gaan inderdaad dan heel anders met elkaar omgaan. En we gaan naar een ongelooflijke, prachtige wereld, mensen. De Great Awakening. En we gaan naar een hele mooie wereld. Tot binnenkort en het volgende filmpje. Dag!